Goedemorgen gemeente. Ik zou dat net vragen. Dat zijn ze gewend in Kimber niet zoveel, maar wel in Achlem en Hitsem. Wij nog niet, dus ik zou het vragen, maar jullie zijn er al voor. Het is een speciale dienst vandaag. Mooi dat we in zoveel grote getalen hier zijn gekomen. De mededelingen. Goedemorgen gemeente, hartelijk welkom op deze startzondag. Ook zij die ons verbonden zijn via de livestream. Op 12 september kregen Sim Winia en Andrea Vlug bij Marlene een dochter, Rix Jana Sofia. De bloemen gaan als groet van de gemeente naar Gerrit en Maria Gerlsma, schoolsengel 9. De collecte. Die is bestemd voor de Diaconie Missionair Werk Nederland. De tweede collecte is bestemd voor de kerk. Voorganger is dominee Marker Roepers. Lector is Klaasien van der Veen. Organist Ernst Walstra. Ons intochtlied is gezang 975, de versen 1 en 3. We zingen dit indien mogelijk staande. En wensen we elkaar een gezegende dienst toe. En na de dienst is er koffiedrinken. Laten we een ogenblik stil worden en ons voorbereiden op de ontmoeting met de Heer, onze God. Aan het begin van deze startzondag spreken we uit dat
onze hulp is in de naam van de Heer die hemel en aarde gemaakt heeft. Die trouw houdt tot in eeuwigheid en niet laat varen het werk van zijn handen. En in zijn naam groet ik u allen. Genade, barmhartigheid en vrede zij u van God de Vader en van Christus Jezus onze Heer. Amen. Laten we God aanroepen vanuit de nood van de wereld. We zingen Kyrie eleison. Laten we God prijzen, want zijn barmhartigheid kent geen einde. We zingen God in de hoog zij eer, Gloria in excelsis Deo. Laten we bidden. Drievuldig God, wij vragen u om de Heilige Geest op deze startzondag. Want wij willen u dienen. Wij willen in u geloven. Wij willen bezig zijn met uw kerk in dit nieuwe seizoen. En daarvoor hebben wij uw geest nodig. Zonder uw geest gaat het niet. Kom hier en ga wonen in ons hart. Opdat we geloven. Opdat we geloven dat we in onze kerkdiensten altijd u ontmoeten. Dat u daar zelf ook bent en tot ons spreekt en wij tot u zingen. Geef dat wij geloven dat wij in verbinding met u staan en dat u ons zegent. Kom met uw geest in ons hart, opdat wij echt uw kerk kunnen zijn, ook in dit nieuwe seizoen. Dat vragen wij u in Jezus' naam. Amen. Zingen wij nu, kijk eens om je heen.
het woord van de Heer uit het Nieuwe Testament, uit het Evangelie van Marcus, hoofdstuk 3, de versen 31 tot 35. Intussen waren zijn moeder en zijn broers aangekomen. Ze stuurden iemand naar binnen om hem te halen. Zelf bleven ze buiten wachten. Er zat een groot aantal mensen om hem heen en die zeiden tegen hem: uw moeder en uw broers staan buiten en zoeken u. Hij antwoordde: wie zijn mijn moeder en mijn broers? Hij keek de mensen aan die in een kring om hem heen zaten en zei: jullie zijn mijn moeder en mijn broers. Want iedereen die de wil van God doet, die is mijn broer en zuster en moeder. We zingen nu lied Psalm 133. Gemeente van onze Heer Jezus Christus. De Bijbeltekst van vanochtend, die is een struikelsteen in de theologie. In de Rooms-Katholieke Kerk wordt geleerd dat Maria altijd maagd is gebleven. En wat lazen we vandaag? We lazen over de moeder en broers van Jezus. Dus hoe kan dat nou?
Er zijn allemaal oplossingen verzonnen. Die broers waren geen echte broers, maar verzin maar. Er staat gewoon broers. Maar niet alleen katholieke theologen hadden hier moeite mee, ook protestantse. Calvijn bijvoorbeeld. Abraham Kuyper had er ook moeite mee. Maar het is nog veel erger. Want in hetzelfde hoofdstuk, in vers 20, kunnen we lezen dat zijn verwanten vinden dat Jezus zijn verstand verloren heeft. En dat ze op weg gaan om hem op te halen. Hier in vers 31 zijn ze aangekomen en staan ze buiten. Dus ook de moeder van Jezus, Maria, die was daar ook bij. Hoe kan dat nou? Dat lijkt toch helemaal niet te rijmen met wat we elders van haar of over haar lezen? Wat moeten we met deze tekst? Maar wacht eens even. Wacht eens even. Deze tekst heeft toch een boodschap. En deze vragen helpen ons niet om die boodschap op het spoor te komen. Want wat zien we in onze Bijbellezing? De broers en moeder van Jezus komen bij het huis waar Jezus is en ze willen hem meenemen. En die boodschap wordt aan hem overgebracht en dan zegt Jezus: wie zijn mijn moeder en mijn broers? Hij keek de mensen aan die in een kring om hem heen zaten en zei: jullie zijn mijn moeder en mijn broers. Want iedereen die de wil van God doet, die is mijn broer en mijn zus en mijn moeder. Dat is de boodschap. Het gaat niet om biologische banden, het gaat om geestelijke banden. Jezus zegt dat de mensen die om hem heen zitten en naar hem luisteren, zijn familie zijn. Zijn geestelijke familie. En dan legt hij direct de relatie met God, want God is geest. Het gaat om geestelijke relaties. Al wie de wil van God doet, is mijn moeder en broer en zus. En hij kijkt om zich heen naar de mensen die zich om hem heen verzameld hebben. Jezus is voor hen de verbinding met God. Door Jezus is God hun vader en worden zij geestelijke bloedverwanten van Jezus. En hoe zit dat met ons? Wij luisteren toch ook naar Jezus? Doordat wij uit het Markus-evangelie lazen, horen wij toch ook de woorden van Jezus en luisteren we toch ook naar hem? Die woorden die brengen ons toch ook in contact met Jezus? En dat willen we toch ook? Wij willen toch ook familie worden van Jezus? Wij zitten hier ook in de kring om Jezus heen. Dat betekent dat we allemaal familie van elkaar zijn. We zijn allemaal familie van elkaar. Kijk maar naar elkaar. Kijk maar eens naar elkaar. Kijk eens naar je familie die je allemaal hebt. Is het niet geweldig? Kijk eens, allemaal familie. Super. Wat een grote familie zijn wij toch. Dat is toch wat we willen? Daar gaat het toch om? Dus ook de mensen uit Achlem-Hitsem, uit Arum-Kipswerd, allemaal familie van elkaar.
En dat is toch een prachtige boodschap. Dat is toch eigenlijk beter dan al die vragen stellen rond de biologische familie van Jezus. Want Jezus wil er niet eens van weten. We stellen de verkeerde vragen. Het gaat om geestelijke verwantschap. En dat is gelijk de verbinding met het jaarthema, als nieuw. We hebben allemaal een nieuwe familie. Gefeliciteerd. Allemaal gefeliciteerd. Arem, Achlem, Hitsem en Kimswert. We zijn nu samen één grote familie geworden. We horen bij elkaar. We zijn een nieuw gezin. Samen gaan we verder en bouwen we aan onze familiebanden. En dat is toch iets om blij van te horen. Of niet? Dus, zometeen, allemaal gelegenheid om je nieuwe familie te leren kennen. Ga eerst koffie drinken. En daarna zijn er allemaal workshops, activiteiten. En dan gaat het erbij om dat je elkaar leert kennen. Als nieuwe familie. Dus de workshops. Straks vertel ik er meer over. En doe mee met een nieuwe familie. Laat je bezielen door Jezus. Amen. Dan zingen we nu gezang 800, 4 en 5.
Laten we bidden. Hemelse Vader, wij danken u voor de nieuwe familie die wij door u krijgen. Dat het gaat om geestelijke banden met uw Zoon en met elkaar. Wij horen bij u door Jezus. We horen bij elkaar door Jezus. Laat ons dat geloven. Laat ons daaraan werken. En we danken u ervoor. En we prijzen u erom. Dat u dat doet. Dat maakt ons blij. Goede God, daarvoor danken we u. Maar we willen u ook vragen om met ons te zijn als kerk in het nieuwe seizoen waarin zoveel gaat gebeuren. Waarin we steeds meer één gemeente gaan worden. Wilt u ons daarbij helpen en wilt u ons daarbij zegenen? Wilt u geven dat wij openstaan voor u en open voor elkaar. Dat we verder gaan met elkaar op weg. Geef dat we elkaar mogen inspireren en verder kunnen gaan. Geef dat wij u kunnen dienen. Dat wij echt kinderen van u mogen zijn. Uw dienaren in deze wereld die iets laten zien van uw heil. In onze dorpen. Achlem, Arem, Hitsem, Kimswerd. Geef dat wij hier mogen zijn. In onze dorpen. Als uw gemeente. En dat er van ons iets uit mag gaan. Help ons daarbij. Inspireer ons. Wijs ons de weg. Wij bidden voor uw wereld, waarin zoveel aan de hand is. Al dat enorme bloedvergieten wat tot ons komt. We horen over Libanon, over Gaza, miljoenen mensen die zijn getroffen, leven in onzekerheid. Velen zijn op de vlucht. Sommigen zijn blij om de dood van de ander. En het gaat maar door. We laten ons meenemen in die golf van haat en geweld. Het gaat maar door. Wij vragen om uw liefde, om uw geduld. Wij bidden u voor Oekraïne, voor Rusland, voor Soudaan, voor Congo. Voor zoveel landen in deze wereld waar mensen niet veilig kunnen wonen. Omdat er geweld dreigt. Soms van de overheid, van een vijandelijke overheid. Soms van benden. Soms van mensen in de buurt. Er zijn heel veel mensen bang. Goede God, wees met ons. En help ons. Laat uw liefde overwinnen. Wij bidden u voor de zieken. Wij bidden u voor de mensen die iemand missen. Misschien pas geleden, soms ook langer geleden, maar de pijn die blijft. Goede God, wees met ons. Wat wij op ons hart hebben, leggen we u in stilte voor. En al onze gebeden worden samengevat in het gebed voor het Koninkrijk van God. Dat Jezus ons leerde met de woorden, Onze Vader die in de hemelen zijt. Uw naam wordt geheiligd, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden, gelijk in de hemel als ook op aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van
is er nu gelegenheid om uw gaven te geven. En daarna zingen we het slotlied en dat is gezang 863, 1, 5 en 6.
De zegen gaat een beetje anders. Kun je maar laten zien, Jan? Kijk, jullie zeggen die gele woorden. En ik zeg de witte. Jo. In ons hart en in ons huis. In ons komen en in ons gaan. In ons leven, op onze zoektocht. Bij het einde, nieuw begin. Jullie blijven toch allemaal op onze familiedag?